Hallo, welkom bij Woord voor Woord. Dit is les 7. Schrijf op de lijn. Ik ga schrijven. Ik ga de getallen van 1 tot en met 10 schrijven. Ik schrijf op de lijn. De lijn. De lijn. Ik schrijf op de lijn. Ik schrijf de 1 van boven naar beneden op de lijn. Ik schrijf niet boven de lijn. Ik schrijf niet onder de lijn. Ik schrijf op de lijn. Ik zet een streep van boven naar beneden. Stop op de lijn. De streep, de streep. De 1 is een streep. Ik schrijf de 2. Ik schrijf de 2 op de lijn. Ik begin boven. Ik begin rond. Rond. Ik begin rond. Ik ga schuin naar beneden en naar rechts. Schuin. Schuin van boven naar beneden en naar rechts. Ik begin boven, rond, schuin naar beneden en naar rechts. Ik ga de 3 schrijven. De 3 begint boven rond. Ik schrijf de 3 rond en stop en nog een keer rond. Op de lijn. Rond, stop, rond. De 1, de 2, de 3. De lijn, de streep. De streep. De rechte streep. De schuine streep. Recht, recht, schuin. Rond. Het rondje. Het rondje. Ik ga de 4 schrijven. De 4. Ik begin boven. Recht naar beneden. Stop naar rechts. Een streep naar rechts. Stop. Ik til de pen op. Ik begin boven. Recht naar beneden. Stop. Van boven naar beneden. Naar rechts. Til op. Van boven recht naar beneden. De 5. Ik begin boven, recht naar beneden, rond naar beneden, stop. Ik til de pen op. Ik begin boven, ik ga naar rechts, een rechte streep. Ik begin boven, recht naar beneden, rond, stop. Ik til de pen op, van boven naar rechts. Ik til de pen niet op. Ik til de pen op. Ik til de pen niet op. Ik til de pen op. Til op. Ik til de pen op. De 6. Ik begin boven. Ik ga schuin naar beneden. Ik ga rond. Van boven, schuin naar beneden en rond. De 7. Een rechte streep naar rechts. Stop. Ik til de pen niet op. Schuin naar beneden. De 7. Een rechte streep naar rechts. Stop. Schuin naar beneden. Til de pen niet op. De 8.
Ik schrijf een rondje. Ik ga naar links, rond naar boven. Ik ga naar boven, rond naar rechts. Stop. De 8. Ik ga rond, naar links, naar boven, naar rechts, rond en klaar. De 9. Ik schrijf een rondje, naar links, naar boven, stop, schuin naar beneden. Ik schrijf de 10. De 10 is de 1 en de 0 samen. De 0 is een rondje. De 1 is een rechte streep. De 10 is de 1 en de 0 samen. De getallen van 1 tot 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dit is een oefening. Schrijf de getallen. Doe de oefening. Oefen de getallen. Schrijf de getallen. Oefen de getallen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ik oefen. Ik oefen met schrijven. Ik oefen de getallen. Ik doe de oefening. De getallen staan op de lijn. De lijn, de streep. De lijn is lang. De streep is kort. De streep is kort. Lang, kort. Lang, kort. Dit potlood is lang. Dit potlood is kort. De lijn van links naar rechts. De streep van links naar rechts. De streep van boven naar beneden. Ik zet een lijn van boven naar beneden. Ik zet de lijn. Ik schrijf de getallen. Ik zet de streep. Ik schrijf het getal. Ik zet een streep van boven naar beneden. Ik zet een streep van links naar rechts. Ik zet een schuine streep van boven naar beneden. Ik zet een rondje. Ik zet een kruisje. Het kruisje. Ik zet een streep. Ik zet een rondje onder de streep. Ik zet een kruisje in het rondje. Ik zet een lijn onder het rondje. Ik zet een rondje op de lijn. Ik zet een streep onder de lijn. Rondje, rondje, streep, streep, lijn. Ik ga in mijn schrift schrijven. Het schrift. Ik schrijf de 4. Ik til de pen op. De 4. Dit is de punt van de pen. Ik til
de punt van de pen op. Ik til op. Ik zet een streep. Van boven naar beneden, van beneden naar boven, van boven naar beneden. Ik til de punt niet op. De punt blijft op het papier. De punt van de pen, de punt van het potlood, de punt van mijn neus, de neus, de punt van de tong, de tong. Ik zeg de n van neus. Kijk naar mijn tong. De punt van de tong is naar boven. De punt van de tong is achter de tanden. De tanden. De punt van de tong is achter de tanden. Ik zeg de n. Ik schrijf de n. Ik schrijf de n. De punt van de pen blijft op het papier. Ik til de punt niet op. Ik schrijf de 2. De punt van de pen blijft op het papier. Ik til de punt niet op. Til op, blijft. Ik til de stoel op. Ik til op. Ik loop naar de deur. Ik zet de stoel neer. De stoel staat bij de deur. Ik loop naar de tafel. De stoel blijft bij de deur. De punt. De punt van de pen. De neus. De tong. De tanden. Ik schrijf de 5. Ik til de pen op. Ik schrijf de 7. Ik til de pen niet op. De punt blijft op het papier. Ik schrijf les 7. Ik schrijf op de lijn. Les 7. Ik schrijf op de lijn. De lijn. Les 7. Dit was les 7. Tot de volgende les.